Vandaag krijgen de vierdejaars een gastles over Sustainable Development Goals. We zijn benieuwd. Jullie zijn hier vandaag mede namens ISAC. Wat is ISAC? Ja, ISAC is een organisatie dat volledig wordt gerund door studenten. Dus studenten over heel de wereld die werken samen om andere studenten te zorgen dat ze de kans krijgen om naar het buitenland te gaan. En we zitten dus ook in meer dan 130 landen wereldwijd. En wat we regelen is dat studenten stages kunnen doen in het buitenland. Maar ook dat buitenlandse studenten naar Nederland kunnen komen om hier stages te lopen. En ook vrijwilligersprojecten in het buitenland doen. Jullie gaan hier vandaag een gastles geven. Kun je misschien even vertellen kort waar die gastles over gaat staan? Die gaat over de Sustainable Development Goals. Dit zijn van de United Nations de doelen om de wereld eigenlijk een beetje beter te maken. En we zijn er met ISAC ook best wel veel mee bezig. En daarom willen we ook onder jongeren dit gewoon wat meer naar voren brengen en hier wat meer uitleg over geven. Jij bent oud-leerling van deze school. Hoe heb je je tijd hier ervaren? Ik heb echt een fantastische tijd hier gehad op het Stedelijk. Vier jaar geleden ben ik afgestudeerd hier. Vanuit daar naar de universiteit gegaan. En wat ik hier heb gedaan is ook het tweetalig onderwijs. Dat was voor mij destijds net nieuw. En nu is ook een heel nieuw gebouw hier. Wat ik daar eigenlijk heb geleerd is eigenlijk alles in het Engels. En dat internationale perspectief wat ik daardoor heb gekregen, ook middels een uitwisseling bijvoorbeeld naar La Terza in Italië, dat heb ik allemaal meegenomen in de keuze die ik later heb gemaakt. Oké, ISAC is een internationaal bedrijf. Hoe ben jij vanuit hier op school? Wat heeft jou geïnteresseerd gemaakt in het internationale van wat jij nu doet? Het komt eigenlijk doordat ik hier tweetalig heb gedaan, dat ik meteen door ben gegaan naar ook mijn Engelse bachelor bij Tilburg Universiteit. En zo ben ik met best wel veel mensen van andere culturen in contact gekomen die ook die studie daar deden. En doordat ik denk ik al meteen vanaf mijn bachelor daarmee in contact ben gekomen, was het ook heel makkelijk voor mij om dan in een internationale organisatie als ISAC terecht te komen. Je hebt net een gastles gekregen, hoe vond je die? Wel leuk. Anders dan gewoon een normale Nederlands les. En ook gezellig. Je kan gewoon met klasgenoten een beetje praten over problemen. En dat is wel leuk. Net hadden ze je gevraagd om een Sustainable Development Goal te kiezen. Welke had jij gekozen en waarom? 13, Climate Action. Ik vond dat het gewoon een heel groot effect heeft op onze wereld. En effect heeft op andere problemen op onze aarde. Dus daarom had ik hem gekozen. Wat vind je interessant? En denk je dat je er zelf iets mee gaat doen? Ja, misschien. Ik kan wel later ook veel van leren met de informatie die ik vandaag heb gekregen. En ook misschien van de mensen om me heen, dat je daar ook meer over weet.